We staan hier met Jerre Lubberts. Hij heeft gisteren ook meegedaan aan de Dag van de Dialoog in Den Haag. Je hebt in een hele aparte groep gezeten, heb ik begrepen. Ja, het was eigenlijk een beetje een rare groep, Raymond. Ontzettend leuke groep met heel veel frisse nieuwe ideeën. Raar? Wat bedoel je met raar? Nou, enerzijds raar omdat door de dialoogvorm kwamen er allemaal verhalen los die eigenlijk mensen normaal niet wilden vertellen. Dus zij vonden het zelf een beetje raar. Ik heb begrepen dat in jullie groep men gekomen is met een heel apart voorstel. Ja. Iets begraven, iets cremeren. Wat precies? Ja, dat was echt een fantastisch voorstel. Er was op een gegeven moment was Marijke, die kwam met het voorstel om meer feesten te organiseren in Den Haag. En toen we daar met de groep op ingingen, toen kwam er eigenlijk het idee naar voren om een rouwstoet te organiseren. Een rouwstoet is, als ik denk aan een rouwstoet, denk ik in eerste instantie niet aan een feest. Nee, ja, dat klopt. In onze cultuur, maar ook in andere culturen is het niet echt een feest. Hoewel er culturen zijn waar het natuurlijk wel een feest is. Nou, hier is het echt bedoeld als een feest. Want wat we wilden doen met elkaar is met spandoeken door Den Haag lopen. Met erop allemaal vooroordelen. En dan aan het einde van de optocht, als we met z'n allen door Den Haag zijn gelopen, dat al die spandoeken verbranden op een groot vuur. Dus al onze vooroordelen verbranden met elkaar, ritueel. En daarna met elkaar een groot feest vieren. Betekent de vooroordelen begraven, Ja. maar dan heb je eigenlijk het probleem nog niet weggewerkt. Dialoog, met elkaar praten, Ja. elkaar beter leren kennen. Veel vooroordelen zijn gebaseerd op onwetendheid. Klopt. De anderen niet kennen. Ja. Dus je krijgt een begrafenis, Ja. maar wat moet er nog bij komen om toch die vooroordelen weg te werken? Ja, ik denk dat je allereerst de mensen erop moet wijzen dat er onbewust ergens in je achterhoofd dat speelt van die vooroordelen. Een spandoek zou kunnen zijn, andere mensen zijn eng. Ja, heel veel mensen denken dat. Hè? Als je er anders uitziet of zo, van je krijgt een nieuwe buurman of buurvrouw, dan heb je al dat vooroordeel. Terwijl als je met ze gaat praten of je gaat even een kopje suiker halen, ontzettend aardige mensen blijken te zijn. Dus eigenlijk is de eerste stap is die awareness, hoe zeg je dat? Hè? Dus de duidelijk maken dat je dat allemaal in je hoofd hebt zitten, al die vooroordelen. Nou, dan schrijf je ze op, dus dan kan je ook dat visualiseren en zeggen van nou, laten we nou eens met z'n allen, ieder voor zich, eigen vooroordelen opschrijven en dan uiteindelijk proberen om ze ook er vanaf te komen. Dat heb je zelf gisteren meegedaan, Jerre. Je mocht, op een gegeven moment mocht je dromen. Wat was jouw droom? Ja, toch wel een Den Haag, in ieder geval beginnen in de wijk, zonder vooroordelen. En wat ga je doen? Ik ga meer bijeenkomsten organiseren en ik ga helpen om die optocht te organiseren. Het lijkt me geweldig. Nou, Jerre, heel veel succes. Dankjewel. Goed idee. Ja, doe je mee? Ik doe mee. Is goed. En dit was Raymond Labat voor NOS TV in Den Haag.